Wel, we staan voor een heel grote transitie op heel veel domeinen en we moeten de mensen meekrijgen. Er is draagvlak nodig en ze moeten zich eigenlijk mede-eigenaar voelen van de veranderingen. Een top-down benadering, dat is 20e eeuw, dat werkt niet meer in de 21e eeuw. Dan ga je alleen weerstand krijgen. Zo nauw mogelijke betrokkenheid van de burger is echt wel belangrijk voor de duurzaamheid en de leefbaarheid van het project op langere termijn. Ja, van heen en verder mee ambassadeur zijn voor elkaar. Ja? Als je dingen wil veranderen in de maatschappij, dan heb je ook bondgenoten, heb je ook ambassadeurs nodig die mee die boodschap uitdragen. Woonkoop is een woningcoöperatie, in 2017 opgericht, dus we bestaan nog niet zo lang. En wat is eigenlijk een woningcoöperatie? Een woningcoöperatie is eigenlijk een alternatief tussen huren en kopen. Dus ze zetten eigenlijk een methodiek in om het beste van de koopwereld en het beste van de huurwereld eigenlijk te gaan combineren. Heel concreet betekent dat wij panden kopen, renoveren, bouwen, projecten realiseren en dan mensen conform hun inbreng in aandelen. Dus mensen brengen centen in de coöperatie. En afhankelijk van hoeveel centen zij ingebracht hebben, daalt hun woonkost. Mensen die wat minder centen hebben, die kunnen bij ons van start gaan en die gaan eigenlijk sparen doorheen de tijd dat ze bij ons wonen. Waardoor dat je dus inderdaad mensen kunt hebben met eerder een huurdersprofiel, mensen met eerder een eigenaarsprofiel. En we bekijken ook alle projecten samen, waardoor dat het mogelijk is voor elkeen zijn portefeuille om toch in zo'n project te gaan stappen. Maar we zijn een burgercoöperatie. We doen het voor en door onze bewoners, samen met onze bewoners, samen met kapitaal van burgers, om eigenlijk te zeggen van oké, laat ons afstappen van dat wonen puur als een financieel product, naar terug iets van oké, een fijn dak boven mijn hoofd en een fijne plek om in te wonen. Langs de andere kant willen we vooral ook een inspirator zijn, door inderdaad even te schoppen in die vastgoedmarkt, in die IMO-markt, in die bouwmarkt, om anderen te inspireren van hé, er is ook iets anders. Ja, denk even na, het kan ook op een andere manier aangepakt worden om ten opzichte van die ruime woonproblematiek antwoorden te bieden. Ik ben Lieve de Molder van Dukoop en we zijn een duurzaamheidscoöperatie. En wij ontwikkelen in deze wijk de nieuwe dokken voor een 400-tal woningen een decentraal waterzuiveringssysteem waarbij al het afvalwater van de woonwijk lokaal wordt gezuiverd en beschikbaar wordt gemaakt voor hergebruik. Maar dat is niet alles. Wij investeren ook in een vierde generatie warmtenetwerk. Dat is eigenlijk een warmtenetwerk op heel lage temperatuur. En de bronnen die we op dit warmtenetwerk gebruiken zijn onder andere restwarmte van nabijgelegen industrie, maar ook de restwarmte die we terugwinnen uit het afvalwater van de woonwijk. Ons doel is eigenlijk om voornamelijk nieuwe technologieën te gaan aantonen. Tonen dat we op een volledig andere manier kunnen omgaan met afvalstromen, afvalwater in een woonwijk. Dus het Duco-project omhelst eigenlijk 400 woningen die worden aangesloten op het systeem. Maar er zijn ook heel wat horecakantoren die verbonden zijn aan ons duurzaamheidssysteem. En onder andere ook de school Melopé. Maar het is eigenlijk ook heel fijn om te zien hoe zij eigenlijk deel kunnen uitmaken van de transitie naar de toekomst. Het gaat over nieuwe systemen, dus wij moeten onze eindgebruikers ook wel meenemen in een nieuwe manier van omgaan met lokale afvalstromen. Daarom hebben we ook gekozen voor een coöperatieve structuur. Dus iedereen die hier komt wonen, krijgt een aandeel in de coöperatie Dukoop en wordt eigenlijk heel nauw meegenomen in het volledige integratieproces en de exploitatie. Mensen nemen deel in de winst die de coöperatie eventueel zou hebben, worden ook jaarlijks uitgenodigd op de algemene vergaderingen. Dus er is heel wat interactie met de bewoners om eigenlijk hen gaandeweg ook mee te nemen in de ervaringen die zij zelf hebben met het gebruik van het systeem. Want uiteindelijk zijn zij ook wel proefkonijnen in deze woonwijk. Het is zo dat de stad samen met de duurzaamheidsbarometer ook heel wat sociale doelstellingen heeft opgelegd. Er is bijvoorbeeld een garantie dat 20% van de woningen die in deze wijk wordt aangeboden budgetwoningen zijn. 20% wordt ook vrijgegeven als sociale woning. Dus er is wel degelijk rekening gehouden met het creëren van een bepaalde democratische mix in deze wijk. Werk maken van een duurzame stad, dat doe je op veel domeinen, dat doe je ook op veel plekken.
Een van die domeinen is ook de kwaliteit van de openbare ruimte. Verblijfskwaliteit, levenskwaliteit. En dat doe je niet alleen in het centrum, maar ook in randgemeenten. Dit plein was vroeger een parking, maar nu kan het nog altijd dienen voor heel veel functies. Het is natuurlijk op zich een open groene ruimte. Het wordt gebruikt voor markten. Het wordt gebruikt door de jeugdbeweging om te ravotten. De scholen komen naar hier. Het is eigenlijk een multifunctioneel plein dat voortdurend van invulling verandert. En daarvoor is het eigenlijk ook bedoeld. We zijn hier in Drongen, een randgemeente van Gent. En dit was achter ons een beetje een lelijke plek. Gewoon een vuile oever van de rivier. Die is mee heraangelegd samen met het plein, waarbij is ingezet op verblijfskwaliteit. En nu is het eigenlijk een heel mooie plek waar mensen 's middags vertoeven, 's avonds zitten drinken bij het water, elkaar ontmoeten. Dat is ook, zou zeggen, een belangrijk onderdeel van een duurzame stad. Is veel mogelijkheden tot sociaal contact. Dit plein is eigenlijk een lang verhaal. Het vorige bestuur, meer dan 10 jaar geleden, had al eerste plannen om dit heraan te leggen, maar die waren eigenlijk niet creatief, niet innovatief. Er was ook geen participatie bij betrokken en dat is eigenlijk afgeketst. De bevolking had eigenlijk veel weerstand. En dan is de nieuwe schepen, Philippe Atheeuw, gekomen en heeft recht gekozen voor een participatief proces. Bewoners betrekken, individuele bewoners, ook winkeliers, de dekenij, om samen werk te maken van een plan. Dat is ook voorgelegd aan de bevolking. En dan krijg je echt wel steun en zijn echt wel de mensen nu echt content daarmee. Je moet ook met een visie ergens voor willen gaan. En je zal een kleine groep mensen nooit tevreden kunnen stellen. Maar dus het is belangrijk te gaan vanuit die visie en dan maximaal mensen daarbij te betrekken. Dat je als coöperatie een bepaald soort transparantie creëert bij burgers. Burgers hebben ook heel veel vertrouwen in coöperaties. Ze hebben eigenlijk een directe link met het bedrijf. Er is heel veel zekerheid op het vlak van dat de producten duurzaam, ecologisch, sociaal worden geproduceerd. Ik denk dat dat heel veel vertrouwen schept naar eindgebruikers. Een duurzame stad, dat is veel levenskwaliteit. Dat is mensen laten genieten van hun eigen omgeving. En zodat je eigenlijk ook minder op reis wilt gaan. Dat is misschien de clou van de zaken. Dus vakantie in eigen land, vakantie in eigen stad wordt zo mogelijk, zou je kunnen zeggen, met een knipoog.